Nog maar net in Nederland geïntroduceerd en wij mogen nu al rijden met Audi's nieuwe RS5 Coupé. De RS5 Coupé heeft tegenwoordig een 2,9 liter grote V6 biturbo motor. En die biturbo motor, ja, die moet de oude 4,2 V8 FSI gaan vervangen. En hij produceert nog steeds 450 pk. Audi heeft er niet voor gekozen om hem in vermogen daadwerkelijk te laten stijgen. Maar het koppel is wel toegenomen. Heeft nu 600 Nm. En dan is dit een auto die lichter is geworden. Die beter is geworden. En eigenlijk net een andere weg gaat volgen als zijn voorganger. Want die voorganger van de RS5, ja, de oude RS5... die was echt een directe concurrent voor de BMW M3, de C63 AMG en de Alfa Romeo Giulia QV. Ja, en dan waren eigenlijk al die drie andere auto's een stuk dynamischer te noemen als de RS5. De auto was, ja, te zwaar in de neus, kon eigenlijk net niet tippen aan wat BMW, Mercedes en Alfa eigenlijk beter deden. En Audi heeft er nu voor gekozen om deze RS5 nu in de markt te zetten, meer als een Gran Turismo. Audi zegt, we hebben een RS5 ontwikkeld, een sportcoupé, een sportwagen met veel vermogen, maar wij hoeven niet de allerbeste te zijn op dynamisch gebied. Kijk, het is natuurlijk nog steeds een snelle auto en hij heeft, ja, qua downsizing wel wat ondergaan, want die natuurlijk ademende V8 klonk gewoon super gaaf en nu een biturbo motor, dus dat is allemaal iets minder geworden. Audi heeft gezegd, wij doen gewoon een stapje terug. Wij zorgen ervoor dat we een super lekkere, snelle en elegante, dagelijks bruikbare auto bouwen. En ik denk dat ze daarin wel geslaagd zijn, want als je alleen al hier in het interieur zit en er lekker aan het rijden bent, dan voel je wel wat een, ja, mooie afwerking zo'n Audi heeft en doet waar hij goed in is, want hij ziet er gewoon waanzinnig gaaf uit. Super strak design, een lekkere agressieve neus. Maar ja, Audi heeft gezegd, we doen gewoon een stapje terug. We gaan iets minder op de dynamiek zitten. We hoeven geen auto die het super goed rijdt op het circuit. Het blijft een auto met quattro vierwielaandrijving. Nog steeds wel een lekker geluid, genoeg snelheid. Maar al bij de eerste meters voel ik dat deze auto gewoon echt een andere insteek kent als Mercedes en BMW doen. Zeker in de comfortstand voel je dat die gasrespons erg langzaam is. Dat is eigenlijk wel ook wel heel relaxed bij normaal rijden. Maar ben je lekker een beetje aan het trappen met zo'n auto, dan, ja, reageert hij niet snel genoeg, voelt het gewoon niet lekker genoeg aan. Het stuurgedrag erg licht en neutraal. Je voelt niet echt wat zo'n auto doet. En schakel je hem dan naar de dynamic modus, dan gaan de kleppen van de optionele Audi sportuitlaten open. En dan begint hij wel leuk te klinken, hoor. Zeker bij het schakelen een lekkere klap. Bij gas loslaten begint hij lekker te pruttelen, dat doet hij wel erg goed. En dan stuur ik nu zo'n bocht in. En dan is het eigenlijk bizar hoe makkelijk je hard kan rijden met zo'n Audi RS5. Dit is echt zo'n auto waarmee je als ongeoefende bestuurder ontzettend hard kan gaan. En dan geeft zo'n auto geen kick, hè? Dan geeft hij geen moment jou het gevoel dat die auto het niet meer aan kan. Maar hij geeft je ook geen moment gevoel dat jij zelf echt de baas bent over deze auto. Want de elektronica in deze auto en, ja, het quattro vierwielaandrijvingssysteem, die zorgen er altijd wel voor dat het goed komt. En daarmee is het weggedrag van die RS5 zo neutraal. Ik vind het wel een beetje jammer. Zo'n RS5 mag dan kosten, ja, een vanafprijs van 117.000 euro. Die is een stuk goedkoper geworden als zijn voorganger. En dat heeft allemaal met CO2-uitstoot en belastingen te maken. Maar ga je met die optielijst aan de gang, dan kom je zomaar weer op 150.000 euro. En wil jij dan zo'n auto hebben, dan moet je 6 tot 7 maanden wachten. Want hij is niet direct leverbaar.
Nou zijn er een aantal bedrijven, waaronder Graper Automotive, die ervoor hebben gezorgd dat zo'n auto direct leverbaar is. Die hebben zo'n auto besteld in deze kleur, Daytona grijs. Een super lekker uitgevoerde Audi RS5. En als jij wil, kan je morgen rijden. Hè? Dat is gaaf aan deze auto.